Te dien dagen sloot de Heere een verbond met Abraham, zeggende: aan uw nageslacht zal ik dit land geven, van de rivier van Egypte tot de grote rivier. Het land Israël is de verwezenlijking van een droom, beloofd aan Abraham en zijn nakomelingen. Het erfdeel waarna de kinderen van Israël geleid werden door Mozes na de uittocht uit Egypte. Geen boek kan vergeleken worden met de Bijbel als gids van de geschiedenis van het Heilige Land. Open uw Bijbel en u zult lezen hoe bijna 4000 jaar geleden Abraham met zijn vrouw Sarah, zijn gezin en zijn kudden zuidwaarts reisden van Mesopotamië naar Kanaan. Het beloofde land waar wij als Israëlkoor 10 dagen mochten verkeren. We zijn net geland in Israël en zijn op weg naar Kibbutz Ein Gef. Rechts van ons zien we een stuk van de muur die ervoor moet zorgen dat er zo weinig mogelijk aanslagen gepleegd worden in Israël. We rijden door de vlakte van Jezreel. Aan de rechterkant ligt de vlakte van Gilboa, waar koning Saul werd verslagen door de Filistijnen. Hier zien we de Jordaanvallei. Het meer van Galilea is bekend onder veel verschillende namen, die allemaal afgeleid zijn van plaatsen aan de westkust van het meer. Het meer wordt gevoed door de Jordaan en ligt 212 meter beneden de zeespiegel. Tijdens een warme zomer kan het water wel 33 graden worden. Het meer is 21 kilometer lang en het breedste gedeelte is 13 kilometer breed. Het is ongeveer 49 meter diep. Op het meer kunnen plotseling hevige stormen voorkomen als gevolg van koude luchtstromen die neerkomen van de Golanhoogvlakte en de berg Hermon en samenkomen aan het noordeinde van het meer waar ze warmere lucht ontmoeten. Dit verduidelijkt het evangelieverhaal over de boot met de discipelen die bijna omsloeg in een storm. De huidige bezoeker van Galilea is vaak vooral onder de indruk van de kalme rust van het meer.
De evangelie maken duidelijk dat Jezus de 3 kustplaatsen Capernaum, Chorazin en Bethsaida tot het middelpunt van zijn bediening maakte. Wel iemand met meer helpen daar als ze dat hadden. Wij passen er en van de Zoon en van de Heilige Geest. Doop je aan de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest.
Aske iets maar kok. Wij dopen je in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest. Wij dopen Trien Ietsma Bosma in de naam van de Vader, van de Zoon en van de Heilige Geest. Haaien Ietsma, we dopen in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest. Hij heeft op het kruis van Golgotha gehangen voor mijn zonden. En hij is opgestaan, ook voor mij. Ik weet dat mijn verlosser leeft. Met zijn familie in Nazareth. En men wilde hem daar, nadat hij gelezen had uit de profeten in de synagoge van Nazareth, wilde hem van de plek zwemmen. Je kunt surfen, zeilen enzovoort. Maar ik zei al, en hij is dus begonnen met die stad. En de stad is nu, ja, het zijn ongeveer 80.000, 90.000 inwoners. Dus aan Capernaum, Bethsaida, Chorazin. Kent u dat? WU, Bethsaida. Nou, het is lekker rustig, gelukkig. Een paar bussen, maar dat valt erg mee. Hoewel Jezus opgroeide in Nazareth, schijnt hij het kustplaatsje Capernaum tot zijn hoofdkwartier gemaakt te hebben tijdens zijn optreden in Galilea. De naam Capernaum is Grieks en afgeleid van het Hebreeuwse Kefarnahum of dorp van Nahum. Capernaum was de woonplaats van de tollenaar Levi. Ook de Romeinse hoofdofficier van wie Jezus een verlamde knecht genas woonde er, evenals de overste van de synagoge Jairus, wiens dochtertje Jezus opwekte uit de dood. In Capernaum heeft Jezus ook veel andere wonderen verricht, zoals de genezing van de verlamde, die door een opening in het dak neergelaten was tot Jezus, en de genezing van de zoon van de koninklijke hoveling.
verder de genezing van Peters schoonmoeder, die met hoge koorts op bed lag, en nog vele anderen. In de tijd van Jezus' omwandeling was Capernaum de grootste van zo'n 30 vissersplaatsjes die rondom het meer waren gelegen. En het lag dicht bij de belangrijke hoofdweg die naar het zuiden naar Egypte en naar het oosten naar Syrië leidde. Het was waarschijnlijk de marktplaats voor de reeks vissersplaatsjes langs de noordkust van het meer. Jezus koos dit drukke centrum voor zijn werk. Sorry dat ik laat mijn zonnebril op, vindt u niet erg, hè? Want waar ze van leven. Nou, het waren natuurlijk vissers op het meer hierachter. Dat u daar nog iets over zeggen. Maar er is dus sprake van visserij. Strategisch belangrijk plaatsje zag op het moment dat het moeilijk werd. En zijn taak was nog niet eerder in de synagoge. En wat mij betreft mag u zich omdraaien. Is te binnen horen. Een van de belangrijkste vondsten in Capernaum is een witte, kalkstenen synagoge, die gedeeltelijk herbouwd is van de verspreide resten. Het is een belangrijke bezienswaardigheid, omdat we weten dat Jezus preekte in een synagoge te Capernaum. Het opnieuw ingerichte gebouw omvat een gebedshal en een bijgebouw. Interessante steengraveringen zijn overal verspreid gevonden, onder andere afbeeldingen van palmen, druiven en een zevenarmige kandelaar en de Davidster. Deze synagoge dateert echter pas uit de 3e eeuw na Christus en kan daarom niet het gebouw zijn geweest dat Jezus kende. Maar Franciscaner archeologen hebben onder de kalkstenen synagoge ook de resten van een ouder gebouw ontdekt, dat gemaakt was van zwart bazalt, dat plaatselijk gewonnen werd. Dit gebouw schijnt te dateren uit de 1e eeuw na Christus en heeft een met keien geplaveide vloer en sierlijke lijsten. Dit zou heel goed de synagoge kunnen zijn geweest waarin Jezus eens preekte, en die was gebouwd door een Romeinse hoofdman die in Capernaum woonde. Hij heeft nou een mooi plekje opgezocht. Het was een hele grote schade. Later kwam de schade tegen bij het grootnemen zo'n 5000 mannen, vrouwen en kinderen niet meegeteld. En we hadden geen microfoon in die tijd. En dus de gids in de bus. De zaligspreking. Dat is Matthäus 5.
Toen hij nu de scharen zag, ging hij de berg op. En nadat hij zich had nedergezet, kwamen zijn discipelen tot hem. En hij opende zijn mond en leerde hen, zeggende: Zalig de armen van geest, want hunner is het koninkrijk der hemelen. Zalig die treuren, want zij zullen vertroost worden. Zalig de zachtmoedigen, want zij zullen de aarde beërven. Zalig die hongeren en dorsten naar de gerechtigheid, want zij zullen verzadigd worden. Zalig de barmhartigen, want hun zal barmhartigheid geschieden. Zalig de reinen van hart, want zij zullen God zien. Zalig de vredestichters, want zij zullen kinderen Gods genoemd worden. Zalig de vervolgden om de gerechtigheid wil, want hunner is het koninkrijk der hemelen. Zalig zijt gij, wanneer men u slaat en vervolgt en liegende allerlei kwaad van u spreekt, om mijnentwil. Verblijd u en verheugt u, want uw loon is groot in de hemelen. Want alzo hebben zij de profeten voor u vervolgd. Ziet u dat koepeltje? Sabres. Prikkelig van buiten, maar zoet van binnen. En dan heb ik het over de vruchten in juli. Kan ook andersom zijn hoor. Prikkelig van binnen en zoet van buiten. Maar meestal gaat het aardig op. In juli komen hier schitterende vruchten uit. En die moet je niet zomaar van de cactus afhalen. Want dan heb je dus een probleem. Want er zitten er honderden van die stekeltjes in je hand. En hoe je het, als ze rijp zijn, zijn ze overheerlijk sappig. Oranje, sappige vruchten, sabres. Je moet ze dus niet plukken met de hand. Wat is het beste? Je hebt van die cola flessen of Fanta flessen, een 1,5 liter. Die knip je door midden. En dan haal je die vrucht zo ervan af, zonder hem aan te raken. Neem een scherp mesje en schil hem af zo. En dan steek hem in je mond. Engeltje op je tong. Echt waar, engeltje op je tong. Dus dat noemen ze een sabres. Israëlische cactus en bloem, CQ-vrucht. En kun je dat nou? Die kan je het hele jaar doorkomen. Nou, kijk dan. Dit is de vermoedelijke plaats van de wonderlijke broodvermenigvuldiging. Hier zou Jezus met 5 broden en 2 vissen een menigte van 5000 mannen, vrouwen en kinderen hebben gespijzigd. Allen aten ze tot ze verzadigd waren. Onder het altaar van de kerk ligt het mozaïek dat al 1500 jaar lang herinnert aan de broodvermenigvuldiging. 2 vissen naast de mand met broden.
Ja, mijn hele verstand hier. Ja, allemaal harmonie is verstand. De varken, de boot neemt de hoofding van de man naar de varken. Dat is dus aan die kant van het meer. Was die lekker? Ja. Oh, lekker. En dat is uiteraard de vlag van Nederland. Friesland heeft het niet. Een geloofservaring om met Jezus en zijn discipelen iets te gaan meemaken wat voor u, voor mij, voor ons heel belangrijk is, omdat het namelijk heel duidelijk aangeeft dat Jezus niet zomaar zegt tegen zijn discipelen: jullie kleingelovigen. Maar waarom kleingelovigen? Aan het eind van die dag, toen het avond was geworden, zei Jezus tegen hen, de discipelen: laten we het meer oversteken. Ze stuurden de menigte weg en namen hem mee in de boot waarin hij al zat en voeren samen met de andere boten het meer op. Er stak een hevige storm op en de golven beukten tegen de boot, zodat hij vol water kwam te staan. Maar Jezus lag achter in de boot op een kussen te slapen. Ze maakten hem wakker en zeiden: meester, kan het u niet schelen dat we vergaan? Toen hij wakker was geworden, sprak hij de wind bestraffend toe en zei tegen het meer: zwijg, wees stil. De wind ging liggen en het meer kwam helemaal tot rust. Hij zei tegen hen: waarom hebben jullie zo weinig moed? Geloven jullie nog steeds niet? Ze werden bevangen door grote schrik en zeiden tegen elkaar: wie is het toch, zoals de wind en het meer hem gehoorzamen? Hoe kan het nu
We lezen in de psalmen dat God is de bewaarder van Israël. De herder van Israël. En Jezus heeft volkomen zijn geloof gevestigd op God. Zijn vader. Alles in zijn leven draait er alleen maar om te zien en te vertrouwen dat God geeft zoals God ook het waard is om te vertrouwen. Hij is het waard. We lezen dat Jezus hier slaapt. Maar we moeten begrijpen dat de achtergrond van wat eigenlijk Jezus al laat zien in de betekenis van het kruis. Dat waar de chaosmachten toeslaan, heeft Jezus dat aan het kruis het meest en het duidelijkst laten zien. Dat Jezus bleef vertrouwen op God zijn Vader. Door alle stormen heen. Hier zien wij dat de discipelen moeten leren om te vertrouwen op God. Hun God. De God van Israël. Belangwekkend, als we hier zijn in het land Israël, dat we verbonden met Israël gaan begrijpen hoe Jezus de weg is naar de God van Israël toe. Hij is de machtige van Israël, de machtige van Israël. Zijn stem wordt gehoord in de steunte van zijn woord, de machtige van Israël. De dorre woestijn zal gaan bloeien als een roos, de wildernis jubelt en lacht. Spreek tot het hart voor wie moe is en bang, wees sterk, de Heer is uw kracht. Hij is de machtige van Israël, de machtige van Israël. Zijn stem wordt gehoord in de sterkte van zijn woord, de machtige van Israël. Die ons wachten aan de stromen, aan de oever der rivier. Straks zal onze bootsman komen en wij varen af van hier. Hoe de storm ook mogen woeden, op de reis naar de eeuwigheid. Jezus is de trouwe bootsman, die ons altijd veilig wijst. Eva Verena, Venus Holy Omega, O Vater in Israël Kadima, Heilige Sion Sophia, O Moabdati Pateo, Parati Babachatan Bayim, Ivan Trosi Beatzenu, Eretz Sion Yerushalayim, Ivan Trosi Beatzenu, Eretz Sion Yerushalayim. Ja, u mag gaan zitten. Lied stond met uw banen woorden, om de stad zo hoog gebouwd. Neem een leven op deze aarde, ooit de eeuwigheid aanschouwt. Daar zal ik mijn Heer ontmoeten, luister naar zijn liefde zijn. Dat hij houdt en geen tranen
weten hoeveel inspanning dit soort dingen ons allemaal in Nederland hebben gekost om de grond uit te krijgen. Het is niet gelukt. Heel bijzonder om zo hier aan het meer van Galilea, Kinneret, we weten nu de betekenis ervan, dat betekent harp, je hebt de vorm van een harp, om hier met elkaar aanwezig te zijn om de Bijbel te openen, te zingen. Maar als je de Bijbel opent, dan weten we, dan gaat ook je hart open, want de Bijbel is Gods boek. En dat boek hebben wij gekregen van het volk Israël. Eigenlijk denk ik dat de vele geestelijke zegeningen komen vanuit Israël. Waar Israël als volk met die God te maken kreeg, die God die geopenbaard heeft aan hen. En die geschiedenis heeft gemaakt tot de dag van vandaag, want we zien hoe God nog steeds dezelfde God is. En dat is iets waar wij christenen heel blij mee mogen zijn dat we dat begrijpen. Want zoveel zien het niet, begrijpen het niet, maar als je het wel begrijpt, dan is dat genade. En genade maakt je vrij. Ik wil het vanavond hebben met u over
de doop. Je kunt natuurlijk zeggen, ja, doop maakt dat geen scheiding. Nou, ik geloof niet dat het water ooit een scheiding kan maken. Als we denken aan de Schelfzee, dan was het juist anders, dat er een scheiding werd gemaakt door het water heen. Met de betekenis dat het volk door het water kon gaan. Als het gaat om de doop, wil ik lezen uit het evangelie naar Johannes, waar heel bijzonder Johannes zich meldt en de hoge heren, zou je kunnen zeggen, gaan vragen aan hem, maar wie bent u nu eigenlijk? In wiens naam doet u dat? En we weten dat Jezus uiteindelijk door Johannes de doper het water ingegaan is. Dus daar wil ik met u over nadenken. Wat dat betekent tegen de achtergrond van wat toen in Israël wel of niet bekend was. Waar voor de Joden iets nieuws zichtbaar werd in die doop. Want ze waren toch als jongetjes allemaal besneden. Waarom dan nog gedoopt worden? Dus ik wil proberen om daar met u een weg in te bewandelen om te begrijpen dat het water nooit een scheiding maakt, maar het water juist reinigt en een weg wil openbaren, zoals we weten ook van de Schelfzee, dat het volk door het water werd heen geleid. Dit is het getuigenis van Johannes. De Joden hadden vanuit Jeruzalem priesters en levieten naar hem toegestuurd om hem te vragen, wie bent u? Hij gaf zonder aarzelen antwoord en verklaarde ronduit, ik ben niet de Messias. Toen vroegen ze hem, wie dan? Bent u Elia? Hij zei, die ben ik ook niet. Bent u de profeet? Nee, antwoordde hij. Maar wie bent u dan? Vroegen ze hem. Wij moeten antwoord kunnen geven aan degene die ons gestuurd hebben. Wie zegt u zelf dat u bent? Hij zei, ik ben de stem die roept in de woestijn. Maak recht de weg van de Heer, zoals de profeet Jesaja gezegd heeft. De afgevaardigden die uit het kring van de Farizeeën kwamen, vroegen verder, waarom doopt u dan als u niet de Messias bent en ook niet Elia of de profeet? Ik doop met water, antwoordde Johannes. Maar in uw midden is iemand die u niet kent. Hij die na me komt, ik ben niet waard om de riemen van zijn sandalen los te maken. Dit gebeurde in Bethanië aan de overkant van de Jordaan, waar Johannes doopte. Ja, met elkaar daaruit. En
Die had les van de beestjes. Oh ja. Nou, u heeft begrepen, we zijn die karren. Mensen van de VN, witte voertuigen met UN erop. Die onder andere Tiberias heeft gebouwd, een van de zonen van Herodes de Grote. Aan de overkant, op de Golan, kijk ook het land van de Hadarenen, met die varken. Dat is het gebied van Philippus, een andere zoon van Herodes. En daar zijn we nu aangekomen. En die bouwde een stad. Zijn vader zelf had al een Caesarea gebouwd aan de kust. Caesarea Maritima werd dat genoemd. Die bouwde hier een stad. En die stad noemde hij Caesarea Philippi. Het Caesarea van Philippus, van mij. En dat bouwde hij in feite op de ruïnes van die plek van verering, cultusplaats. Oké, dus vandaar heeft die naam Caesarea Philippi. Banjas, aber was ist das Mastik? En zeg maar Te maken hebben met een plek die 2000 jaar geleden. Toen Jezus in het gebied van Caesarea Philippi kwam, vroeg hij zijn leerlingen: wie zeggen de mensen dat de mensenzoon is? Ze antwoordden: sommigen zeggen Johannes de Doper, anderen Elia, weer anderen Jeremia of een van de andere profeten. Toen vroeg hij hun: en wie ben ik volgens jullie? U bent de Messias, de Zoon van de levende God, antwoordde Simon Petrus. Daarop zei Jezus tegen hem: gelukkig ben je Simon Bar-Jona, want dit is je niet door mensen van vlees en bloed geopenbaard, maar door mijn Vader in de hemel. En ik zeg je, jij bent Petrus, de rots waarop ik mijn kerk zal bouwen, en de poorten van het dodenrijk zullen haar niet kunnen overweldigen. Ik zal je de sleutels van het koninkrijk van de hemel geven, en al wat je op aarde bindend verklaart, zal ook in de hemel bindend zijn. En al wat je op aarde ontbindt, zal ook in de hemel ontbonden zijn. De knop. De vruchtje.
Als ik dan het in De bus vlakbij. Heel de wereld moet het weten. En prijs de Heer, de weg is open. Naar de Vader, naar elkaar. Onze hulp is in de naam van de Heer die de hemel en de aarde geschapen heeft. En die trouw houdt tot in eeuwigheid en die nooit laat varen de werken van zijn handen. Genade u en vrede van God de Vader, van Jezus Christus, onze Heer, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Zijn goedheid gaat het al te boven.
weten dat die leerlingen op een gegeven moment helemaal niet meer wisten wat ze moesten doen. Nou, en ze zeiden tegen elkaar, nou goed, laten we maar gaan vissen. We hebben niks te doen. Ze waren helemaal eigenlijk de draad kwijt. En dan volgt dat bijzondere gebeuren van de opgestane Heer die zich vertoont aan de discipelen. En dat prachtige, ontroerende gebeuren aan het meer van Galilea in Johannes 21. Hierna verscheen Jezus weer aan de leerlingen, nu bij het meer van Tiberias. Bij het meer waren Simon Petrus en Thomas, dat betekent tweeling, Nathanael uit Cana in Galilea, de zonen van Zebedeus en nog 2 andere leerlingen. Petrus zei, ik ga vissen. Wij gaan met je mee, zeiden de anderen. Ze stapten in de boot, maar de hele nacht vingen ze niets. Toen het al ochtend werd, stond Jezus op de oever, al wisten de leerlingen niet dat het Jezus was. Hij riep, hebben jullie soms iets te eten? Nee, antwoordden ze. Gooi het net aan stuurboord uit, riep Jezus, dan lukt het wel. Ze wierpen het net uit en er zat zoveel vis in dat ze het niet omhoog konden trekken. De leerling van wie Jezus hield, zei tegen Petrus, het is de Heer. Zodra Simon Petrus dat hoorde, schortte hij zijn bovenkleed op, meer had hij niet aan, en sprong in het water. De andere leerlingen kwamen met de boot en sleepten het net vol vis achter zich aan. Ze waren niet ver van de oever, ongeveer 200 el. Toen ze aan land kwamen, zagen ze een vuurtje met vis erop en brood. Jezus zei, breng ook wat van de vis die jullie net gevangen hebben. Simon Petrus ging weer aan boord en trok het net aan land. Het zat vol grote vissen, wel geteld 153, en toch scheurde het niet. Jezus zei tegen hen, kom, eet iets. Geen van de leerlingen durfde hem te vragen wie hij was. Ze begrepen dat het de Heer was. Jezus nam het brood en gaf hun ervan, en hij gaf hen ook vis. Dit was al de 3e keer dat Jezus aan de leerlingen verscheen nadat hij uit de dood was opgestaan. Van zijn kristal en steden klinkt hij Jezus van zich uit. Als de stem van de hart ook klinken
gezangen, heilige engelen staat, zingen ganzen zijn eer en lof. Al gezegd zal de zingen, al gezegd zal de zingen, al gezegd zal de zingen, wat gehoord zijn vijand voor zijn komst als gezegd zal de zingen, als gezegd zal de zingen, als gezegd zal de zingen, Gods gehoord zijt gij dan voor zijn komst gereed. De Heere zegene u en hij behoede u. Dit zijn aanschijn over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amen.